Ja, dus welkom bij de verlenging, de allerlaatste van 2024. De mensen moeten... Ja? Als jij die rode wijn niet drinkt, geef hem dan naar Reginald. Ja, jij hebt daar niet jawel, ik heb al lang gedronken, maar... allemaal een beetje vergeten. Ja? Zet je dat proef voor me daar? Ja. Het is omdat je zo je best hebt gedaan dit hele jaar. Gezondheid. Dus je daarom... Zit Ja, hier dankjewel. 2 jaar droog, Ja. of 3 jaar of 4 jaar. Dit krijg je er dus voor, en een half jaar tafelvoetbal. Maar goed, dat geldt terzijde. Jij mag hier zitten, dat is al heel wat natuurlijk. Dat is een privilege iedere week, hè? Uiteraard. Ja, is dat wederzijds? Gedeeld, is een gedeeld privilege. Fijn dat je het ook lekker positief zelf zegt dan Ja. ook, hè? Ja, precies. Mogen we de lampjes aan voor de voor de kerst weer nog netjes leuk. Het geeft te veel tegenlicht. Zullen we nog even voetbal hebben, Roberto? Zeker, lijkt mij heel verstandig. Ja, Waar wil je het over hebben? ja, de transferperiode gaat beginnen. Noem eens wat, waar hoop je op? Wat hoop je te gaan zien deze transferwindow? Laten we beginnen. Of er wel geld is om te investeren. Ja, Ja. Dat vraag ik me echt wel af. weinig denk ik. Ik denk dat het, misschien bij Roda een beetje, maar ik denk dat ook, bij Fortuna denk ik Ook niet. bij Roda is niet het geld om een spits te halen waarvan je van tevoren weet, die gaat er nog even 12 inschieten na de winterstop. Ja. Het blijft allemaal gokken. Nee, en weten dat Sierhuis terugkomt, weet je, ja, dat is... Bij Fortuna. Ja, Ja, het is wel, jij zegt wel vaak over die spits bij Roda dat ze hem wel nodig hebben, toch? Een scorende spits. ja wel bij Roda zeggen ze of een hele goede 10. Ja. maar Maar wel team niet, hè? ik zie liever een goede spits. Want Ja, maar kijk naar Volendam, weet je, waarom staan die bovenaan? Als die 2 gasten voorin hebben die gewoon samen 40 maken. Ja. Ja, en dat is toch in het voetbal altijd zo. Hè? Elk team zoekt eigenlijk de spits die er 20 inschiet. Ook Ajax. Bij VVV en MVV, enerzijds zou ik het nu maar niet doen qua financiën, maar anderzijds, wat brengt het je nog? Ga je dan van plek 12 naar 10? Maar bij Roda, als je nu vanavond wint, wanneer je vanavond wint, dan ben je dus vijfde. Dan kun je dus wel een goede investering doen. Dan moet je wel geld betalen om die extra stap te maken. Hoe belangrijk zou het zijn eigenlijk voor zo'n club? Stel je bent nu speler in de Eredivisie, je valt ergens buiten de boot. En Roda staat 9e of Roda staat 5e. Maakt er veel verschil? Ja, het maakt heel veel verschil. Ja, de ambitie, die wordt uitgesproken voor het seizoen. Daar hebben ze een beetje moeten kalmeren, heb ik toen van Jordan Peters begrepen. Ook als je wilt spelers hebben voor het seizoen. Je kunt niet zeggen, we proberen de na-competitie te halen. Dus je gaat wel een beetje ambitie uitstralen. Vervolgens kun je nu, als je wint, sta je vierde. Nou, vierde. Als jij nu in de Eredivisie op de bank zit en je kunt met Roda promoveren, dan is dat wel een incentive om te doen. Ja. absoluut. En zeker, precies wat je zegt, als Roda vanavond wint, staan ze er helemaal bij. Als je je dan versterkt, je weet zelf, er komen een aantal jongens terug van blessures die heel belangrijk zijn geweest voor Roda. Congolo, Spierings, Jansen, die linksback die belangrijk worden. De keeper, natuurlijk. En als je daar een goede spits dadelijk bij zegt, die er een aantal inschiet, die... dan doe je mee. En dan ben je in de minimaal in de play-offs, ben jij dus gewoon kanshebber. Ja. Die wat ze vorig jaar gehuurd hebben, die een half jaar er geweest is. Die check. Ik vond dat een goeie. Waar is die naartoe? Die was niet verkeerd, nee. Ja, Sparta Praag. Ja. En dan zo'n Nick Venema, die speelt natuurlijk 0-0-0 in Frankrijk, echt niks. Ja. Zit alleen maar op de bank. Als je die jongen... Ik heb die bij VVV gezien, Fenomenema. Nee. Hij scoort inderdaad makkelijk, maar hij doet Fenomenema. werkelijk helemaal training, niet mee in het hele spel. Jij noemde voor de uitzending een naam, Vente. Ja, maar die speelt bij PEC Zwolle speelt bij natuurlijk. PEC en scoort hij ook. En Ja. Quanta Costa, hè? Maar nog even bij Roda, de keeper, dat is wel een dingetje natuurlijk. Hè? Want Justin Truichel, laat ik zo zeggen, Bukker was eerste keeper, toen kwam Truichel erin. Die is geblesseerd, die was op de terugweg, maar die heeft nu een terugval gehad. Dus Roda kan dadelijk tegen Cambuur, eerste wedstrijd in de winterstop, niet meteen met de keeper spelen. Marsman is weg. Dan ligt daar toch een prioriteit voor Roda, of niet? Onder de lat. Ja, misschien, ik weet dat Jos Smits iedere wedstrijd daar is. Good old Jos Smits even. Ja. Jos is ik heb geen idee, maar dat zal sowieso... Ze zullen toch wel een keeper hebben? Ja, maar ja. Ik denk dat je daar ook... Geen eerste keeper beschikbaar op dit moment. En als je dan moet je die ook gaan halen. Maar die kun je nog... Keepers die in principe stand-in zijn, die kun je nog redelijk goedkoop op de kop tikken. Ja, dat denk ik. Als je dat al doet. Moet Fortuna nog iets doen op de transferwindow? Als het kan. Is er een plek waarvan je zegt van, nou ja, kijk, natuurlijk heb je liefst 7 scorende spitsen en 8 verdedigers van 2 meter. Je staat achtste. Als dat iedereen van tevoren had voorspeld, dan waren ze rijk geworden. Je staat achtste. Met 25 punten, met 46 punten speel je na competitie. Wat is de toegevoegde waarde van nu een spits halen? Ja, maar moeten we dan misschien ook en wat niet meer... vergeten dat onze grote vriend, de huisvriend hier... Sierhuis. Maar die Maart? Ja, de Sierhuis. Maart. Zeg maar 2 maandjes. Hè? Ja, op zijn vroeg als je gezien wat daar boven in die Eredivisie, die eerste 6 die zijn een beetje onaantastbaar.
Maar als je ooit een wereldseizoen neer kan zetten, is het nu. Waarom nu niet? Ik zou die gok wagen nu. Ja. Je kunt ook zeggen, als het niet kapot is, moet je het niet repareren. Ja. Tegeltje? Ja, Zo. we gaan echt met tegen. Je schrijft niet mee. Ja. Genee. Als Genee het, schrijft als alles het op, jij niet schrijft niks kapot op. is... Nee, maar ik ben nog geen genee. Want Als dat het is niet een kapot is, mooiste. hoef je niet te repareren. Ik heb één tal, dat is die winnaars hebben een... Nee, verliezers zoeken elkaar, winnaars vinden elkaar. Verliezers hebben een excuus, winnaars Ja. hebben een plan. Oh, sorry, ja, Ja. ik ben mijn boek aan het citeren nu. Ja. Oké. Dat is van Lammer, die hockeycoach. Heeft er nog Ik dacht die van Tal was. Nee, Ja. Ik zie Roberto echt weer wegtrekken bij dit poëtisch gezelschap. Alleen aan onze familie kijkt. Alleen onze Ik familie luister er kijkt. graag naar. Ja. Doe me denken aan oude tijden. Ja, ik ben steeds de eerste keer. Ik heb er Zeker. nog vroeger op. Ja? Nou, maar ik zou als Fortuna zijn, weet je, als je nu iemand haalt, dan moet het een buitenkant zijn. Dan moet het echt zeg maar iets toevoegen aan de selectie waar je zegt van, weet je, die kan ook meteen. Ja. Kijk, ik vind zo'n, hoe heet het, Boulaude? Ja, Bezode, ja. daar verwacht ik in de tweede helft veel van. Ik denk dat dat echt een jongen is die ook het verschil kan maken. En ja, de selectie is heel uitgebalanceerd. Hij heeft genoeg wisselmogelijkheden. Ja. Je hebt al zoveel punten, dus waarom zou je nu... Ja. Geven wij de technische leiding van Fortuna wel genoeg complimenten buiten Danny Buis eigenlijk? Want zij moesten terug in budget natuurlijk. En er staat gewoon een team dat draait. Ja, Wie is dan buiten Danny Buis verantwoordelijk? Amerigo Branco. Ja. Wie? Amerigo Branco, tennisdirecteur. Amerika. Oh, op die manier bedoel je, qua invulling. Ja, Ik zou denken aan het paard van sorry. Sinterklaas, hè, ook Amerika, maar dat is hem niet. Was van tweede klas, hè? ik wil zeggen. We gaan, Nee, maar Ja, maar ik denk dat weet je, ook Fortuna ja, heeft het niet makkelijk, denk ik, in de Eredivisie, zeg maar, financieel gezien. Net zoals heel veel andere Eredivisieclubs. Ook daar heerst gewoon relatieve rust. En ik vind dat is gewoon knap. Roberto, maar was het niet zo? Na de voorbereiding, na de eerste paar wedstrijden, waren we helemaal niet zo tevreden over Americo. nee. Heel veel verloop, heel veel nieuwe, Ja. geblesseerden. En nu staan we in één keer achter en nu geven we Americo de schuld. Maar het Ik zeg tegeltje, Danny Buis. oh, ik wil zeggen, winnen de trainer altijd gelijk, is ook een Nee, tegeltje. Danny Buis, dat maakt het verschil. Ja. En misschien met zijn twee assistenten, Boeze en... Poldervaart. ja, Oldervaart, denk ik ook Ja, wel onderschat die belangrijk. twee ook niet. Wat kennis, Nee. qua ervaring. Zeker. Ja. goed hoor. Ja, Goeie staf. ja zeker. We Snap. kijken even naar het programma. Welke gasten gaan je bijblijven? Wie was leuk aan tafel dit jaar? Heb je nog van iemand genoten in bijzonder, behalve van Reginald? ja, ik natuurlijk? weet wie niet leuk was. Nou, vertel. Ja, zeg het maar. Ja, Hij zit er iedere week, hè? Nee, ik... gaan we kijken wie ik overblijft vond van ons het, tweeën. Hè? Ik Ja. vind het sowieso tof dat die trainers allemaal aangeschoven Ja. hebben hier. Misschien na de winterstop nog een keer. Bert van Marwijk al 2 keer, Mark van Bommel is geweest. Vind ik hartstikke... Wie moeten we Hartstikke uitnodigen? leuk. En wie staat er op het lijstje nog inderdaad? Ja, zeg het maar. Nou, De directeuren nog, hè? wie moeten we uitnodigen? Ja, Brian Linsen gaat waarschijnlijk komen. Brian moet Januari. snel, Brian moet sowieso snel komen. Ja, Ja, dat Levi is- Smans gaan we ook nog regelen. Daar is iedereen op de azen, toch, Brian? Ja, en het gastje van NEC nou natuurlijk, hè? Owaisa, ja. Ja, maar ik, Ruben van Bommel vind het komt ook sowieso leuk. Al die spelers, die Owaisa, Old Chic hier geweest, maar ook Ketting en ook natuurlijk onze vriend Simon. Ja. Simon Jansen. Maar die spelers die hier zijn, Shakur vond ik ook leuk. Ja. Aardige vent, goeie. Hoe heet hij weer met de voornaam, Secours? Geen idee. Nee? Ik heb ADHD, man. Hoe heet jij met je voornaam? Ja. Als iemand hier zit en je leert hem een beetje kennen en die gaat dan spelen de week daarna, dan heb je er een ander gevoel bij als dat je die jongen helemaal maar niet weet je, kent. jullie- Ik heb daar een ander gevoel bij. Dat is het hele part. Maar jullie met z'n drieën geven een gast ook vaak, zeg maar, Kijk, een Roberto. prettig gevoel aan tafel. Ja. Ja. Weet je, Nou, ze voelen schrijf zich even op, vrij. Roberto is de volgende keer weer uitgenodigd. Ja. Nou, de club, Nee, maar- de club Nee, maar dat is sturen wel- Nee, maar dat natuurlijk helpt ook wel natuurlijk wel. jongens die mondig zijn. Kijk, uiteindelijk als hier een gast zit, dan is dat eigenlijk de persoon waar het over gaat. Dan wil je die ook zijn verhaal laten doen. Dan wil je die een beetje Dan zetten we een stapje terug. in een positief... Ja, We gaan die als jongens op dat- YouTube zoeken. Sorry, Gaan die zoeken van Tal en Graaf. Ik stuur die beelden altijd aan die jongens toe voordat ze hier zitten. Ja? De goal tegen, dat is ik weer, tegen PSV? Feyenoord? Snoekduikje van buiten de 16. Oh, Ja, hallo. Ja. Moeten we die derby goal van jou nog gaan blijven herhalen komend jaar? Ik hoop het niet. Nee? Nee. Maar Dick Nanninga zei het ook altijd. Ze belden Dick altijd. De veldgoal in 74, 78, sorry. 78. Oh, wel. En Argentinië. ieder jaar daarna velddoelpunt. En hij werd er knettergek van. Dick die zei, god, Enige ik hoop velddoelpunt. dat ze Nog weer een steeds, hè? velddoelpunt maken. Ja. Iedere keer die telefoon had helemaal geen zin in. Heb ik hetzelfde? Iets minder. Ja, precies. Ongeveer hetzelfde. Maar dat- finale. Wat dan anders. Ja, hetzelfde, maar dan anders. Dankjewel voor de partner. Mijn moeder belde me ook nog. Ja? Je hebt veel gescoord tegen Excelsior, maar dat wist ze dan van Rick Kremers. Dat ik de meest scorende VVV'er was tegen Excelsior. Ja, maar Kijk. onze commentator die weet echt alles. Die Kremers is dus een natuurkundeleraar. Op het, Hij geeft die 2 jongsten van mij nou les. Dus, zijn we weer te stellen, denk ik. meneer Kremers doet het fantastisch. Onze VVV-commentator voor de duidelijkheid. Kijk. Ja.
Ja, goed rapport, dus waarschijnlijk dan. Brandenhorst komt nog komende januari ergens. En Ruben van Bommel komt ook Leuk. nog. Dus misschien Oh, dat vind ik Komt heel Ruben leuk. ook nou? Leuk. Ruben komt ook, ja. Afsluitend rondje, want volgens mij willen jullie aan de kerstdis langzaam maar zeker. Wat gaan we doen met de feestdagen? Wordt gezellig in Huizengraaf? Nou ja, eerst familie aan de beurt. En als we die allemaal gehad hebben, gaan we tweede kerstdag met z'n tweetjes, Nicole en ik, Valkenburg gaan veilig maken. En dan gaan we zo'n heel stuk wandelen, lekker wandelen. Een De beetje, driehoek is gewaarschuwd. wandelen, een beetje zwemmen. En dan s'avonds bij Pub Henry natuurlijk. Hè. Hoppakee. Ja. Leuk. Luciano, zet hem alvast koud, jongen. Wordt er nog een beetje voetbal gekeken met de kerstdagen? Ja, dat is weinig, hè? Ja, Ja, Boxing Day, hè? Altijd, ja toch? Boxing Day, ja. Ja. Nee, ik denk maar weer EK 88 terugkijken. Hè? Terugkijken. Ja. Zo'n nostalgisch gevoel om nog Ja. een beetje... Ja? Dus voor mijn alternatieve Home Alone. Dat is wel beter. Ja? Geen Home Alone fan, begrijp ik. Nou ja, goed, die film Je heb hebt ik hem wel wel eens gezien gezien, intussen, maar één keer en dat vond ik wel prima zo. Dus Maar er zijn 4 delen. ja, goed, maar volgens mij zijn ze allemaal hetzelfde. Stichtelijke woorden van de voorzitter nog? Nou nee, ik doe hetzelfde als Maurice. En je ook in Valkenburg? Maar dan Pep was Henry. het weg. Nee, maar dan was het weg. Ik denk al. Ook daar is de lokale driehoek Dan gewaarschuwd. hoop ik dat je weer die van Wat is Loze Maastricht tegenkomt. Want dat vind ik dat... Wij stonden een keer in een kroeg, de Pieter. Ja, En één keer kwam iemand binnen met een pony. klopt. Paard, hè? Een Ja. pony. Dus niet een haarpony, maar een echte pony. Ik zeg tegen hem, dat zie je ook niet vaak. Nee, maar dat Serieus. is zo'n rare kroeg. In de stad? Er zijn Ja, dat foto's kan van alles. gemaakt. Ja, maar dat is zo'n rare kroeg dat iedereen zei, oh, staat een paard. Ja, er staat een pony. Doe er nog Niemand 3. keek gek op ook. Geef de paard wat water. Ja, ja. Ja. Hele paard. Heel apart, ja? Zag je een woordgrapje? Maar weet je, als ik een beetje geluk heb, is tweede keer zag Wim Vrijns aan het draaien bij Oh, kijk. Pub Henry. Dat Zou ik zo dan kunnen. komen aansluiten? Dat sluit ik aan, ja. Nou, Wat een gezelligheid. Ik ga jullie bedanken allemaal. Roberto Blanco, dankjewel. Reginald Tal, dankjewel. Maurice Graaf, dankjewel. En Eva Hoekstra, dankjewel. Fijne feestdagen. Ik ga nog een liedje zingen ergens als je zin hebt, zou ik zeggen. Het hoeft niet nu, maar goed thuis. Driving home for Christmas. I can't wait to see those faces. Och, toch wel, jongens. We gaan nog even aan de borrel denken. Afsluiten. Dit was Tafelvoetbal. Graag Oh, je wijn is tot goed. 2025. Graag gedaan. Trouwens, een lekker wijntje hoor. Geen glas wien, pak hem maar. Ja.